In de Nationale Assemblee is de wet coöperatieve verenigingen donderdag met algemene 40 stemmen gewijzigd. Het initiatiefvoorstel is ingediend door DNA-voorzitter Jennifer Simons en de DNA-leden Melvin Bova, Naomi Samidin en Wendel Asadang. De commissie van rapporteurs was onder leiding van André Misikaba. De wet was verouderd en is nu aangepast aan de eisen van de tijd. De wetswijziging is de eerste stap naar een beter investerings- en ondernemingsklimaat, zeggen de initiatiefnemers. Minister Sigrid Burleson van HI heeft technische bijstand verleend aan de initiatiefnemers. Meneer voorzitter, we zien dat zeker wat betreft ondernemersklimaat men het heel moeilijk is. En wanneer wij zeker tegen de achtergrond van de situatie van het land en wanneer wij voor het ondernemersklimaat verbeteringen kunnen brengen, of het nu met zo'n regelgeving is, zeker waar de VHP achter wet en recht staat, voorzitter, dat wij oproepen het parlement om zoals de VHP-fractie mee te werken aan dit wetsontwerp. Wij kunnen natuurlijk niet anders, voorzitter, na dat de wet in 1944, dacht ik, is geïnitieerd. Wij zien dat we dat moeten aanscherpen naar de huidige behoeften van die samenleving. Dat we dit hebben voortgebracht en wij zullen zonder meer, zonder twijfel, zonder gemengde gevoelens, met overtuiging, voorzitter, zullen wij voorstellen om voor de wet te... Suriname heeft met de aanname van deze wetswijziging ook betere toegang tot afzetmarkten, zegt minister Burleson. Vice-president Ashwin Adin is bijzonder tevreden dat de wet met algemene 40 stemmen is goedgekeurd. Wij zijn begonnen met institutionele versterking en wij schuiven daarna via een industrialisation strategie naar echt productie, maar ook afzet en export. Wat is er gedaan omdat de afzet bevorderd wordt? Wij hebben de voorbereiding al gedaan voor een diagnostische studie van een single electronic window. We hebben een single electronic window werkgroep tussen verschillende ministeries opgezet. En wij kijken naar de financiering van die elektronische single window. Daar hebben we al voorafspraken met donoren. Er is een export readiness programma dat het Suriname Business Forum onder auspiciën van HI en de Caribbean Development Bank uitvoert. De mensen zijn zelfs al op trade mission gegaan en hebben inderdaad na hun training van meer dan een jaar hebben ze inderdaad ook contracten kunnen binnenhalen. Dus dat is heel mooi te vermelden. Het gaat om 31 bedrijven. En dat heeft dus nu al vruchten afgeworpen. Wij als regering feliciteren ook u als parlement en ons allemaal met de aanname van deze wet. Het is heel goed aan te horen dat we beter hebben kunnen samenwerken. Dat we sneller de wetten kunnen produceren die zo nodig zijn. En we weten de achterstanden die we hebben. Aan de andere kant ook heel geheel in lijn wat het geachte lid Bova dus aangeeft, dat wij die productiesector hiermee ook wat een beter momentum kunnen genereren en creëren. U zag achtereenvolgens de minister van HI, Sigrid Burleson, en vicepresident Ashwin Adin. Ze spraken donderdag in DNA in verband met de wijziging van de wet coöperatieve verenigingen. Een van de voordelen van de wetswijziging is dat ondernemers bij het opstarten van een onderneming veel minder administratieve obstakels tegenkomen. Ze worden ook niet onnodig in de kosten gejaagd.